Waar gaat het nou eens mis bij de Partij van de Arbeid? Nergens, had je de leden van de partij leeuwen maaien. Want de haan in eigen boezem steken, dat doen ze net. Ik denk dat we het niet anders hadden kunnen doen. Maar ja, ik weet niet of dat de reden is. Toch komt de partij nou eens 70 hier, niet elke dag net in het nieuwe college. Het CDA wil ze er net bij hebben. Maar omdat de PvdA te bot vasthouden zoe aan het plus. 2 deputeren. Het CDA had dit heel tijd broekt en vreemd als brekpunt. Maar zo is dat toch u absoluut net formuleerd. Ik zou het lezen aan het te kwad om katholieken binnen het CDA. Ik al wie zei dat wij soms geweldig verleren of dat het CDA verleert, die komen er altijd uit. En wat er nog gebeurt is dat nou die Roomse zichtbaarheid in het CDA aanwezig is, dat dus blijkbaar orensecties binnen het CDA de kop ervoor houden en zeggen, nou is het eindelijk om die PvdA onderuit te schoffelen. En die conclusie jouwt deze reactie. Ik vind dat wij inderdaad in 2 uren ouddank binnen. Net alleen voor die ouderen onder 70 hier. Dat is al slim. Maar wat wij, Jan de Wietske en ik, mij die steertefractie, de ouderen onder 4 hier investeerd hebben. Ik in die gearworking. Dat is fut poetst. En daar ben ik ongelooflijk oer rakken. Ik viel mij nooit. Is er dan heel geen kritiek? Ja, wis, van Arne Sielstra. We moeten als Partij van de Arbeid natuurlijk ook wel ons realiseren. We zijn altijd bij dit soort uitslagen ook heel gauw weer geneigd om naar de landelijke tendensen te kijken. Terwijl we ook altijd heel trots op waren dat we het in Friesland beter deden. Dus we moeten ons ook wel bewust blijven van het feit dat veel minder mensen op ons hebben willen stemmen. En we moeten ons ook bewust zijn van het feit dat andere partijen heel graag, hoewel wij het soms niet voor kunnen stellen, ook zonder ons graag verder.